De totale inflatie bedroeg in België gemiddeld 9,6% in 2022 volgens de Nationale Consumptieprijsindex. In eerste instantie heeft vooral energie die inflatie opgedreven. Na het post-COVID-economische herstel duwde namelijk de Russische inval in Oekraïne de energieprijzen verder de lucht in. De inflatieschok was in het begin dus vooral van buitenlandse oorsprong. Toch werd de inflatie naarmate het jaar vorderde ook meer en meer gestuwd door binnenlandse factoren. Naast de energiekosten die ook voor de bedrijven gestegen waren, gingen ook de loonkosten fors omhoog. Daarom kwam er een zogenoemde tweede ronde van prijsverhogingen. De inflatie werd dus wijder verspreid. Maar de regering nam ook wel maatregelen om op korte termijn de energiefactuur te drukken. Op sommige maatregelen had iedereen recht, zoals de btw-verlaging op gas en elektriciteit. Andere waren doelgerichter, zoals de uitbreiding van het sociaal tarief. Zonder al die maatregelen zou de inflatie nog een stuk hoger uitgekomen zijn in 2022. De consumptieprijsindex wordt opgesteld aan de hand van het uitgavenpatroon van een gemiddeld gezin. In werkelijkheid is het uitgavenpatroon bij iedereen uiteraard anders. Gezinnen met een lager inkomen zijn bijvoorbeeld genoodzaakt om een groter aandeel van hun budget aan basisnoden uit te geven, zoals energie. Maar dat is net een categorie die hoge prijsstijgingen ondervond. Daarom ervaarden in 2022 lagere inkomensgezinnen, of toch zij die geen recht hebben op het sociaal tarief, over het algemeen een hogere inflatie dan het gemiddelde. Bovendien hangt de mate van bescherming op korte termijn af van het indexeren. Mechanisme dat toegepast wordt. De overheidslonen en de sociale uitkeringen worden bijvoorbeeld geïndexeerd met 2% en dat elke keer nadat de zogenaamde spilindex wordt overschreden. In 2022 gebeurde dat maar liefst 5 keer. In de private sector hangt het mechanisme af van het paritair comité waarin de werknemer actief is. Sommigen zien hun loon ook evolueren met een spilindex, anderen zien hun loon om de 2 maanden geïndexeerd, terwijl nog anderen dat maar 1 keer per jaar zien. Ongeveer 1/3 van de werknemers in de private sector moest tot januari 2023 wachten voor de loonindexering, die dan ook ongeveer 11% bedroeg. De indexering beschermt de koopkracht van de loontrekkenden, maar ze zorgt er ook voor dat de loonkosten voor de Belgische bedrijven snel stijgen. In België gebeurt dat sneller dan elders. En dat komt omdat de lonen in ons land automatisch en dus vrij snel geïndexeerd worden, terwijl ze in andere landen moeten onderhandelen over loonsverhogingen om tegemoet te komen aan de gestegen levensduurte. Het duurt daar dus iets langer eer de inflatie doorsijpelt naar de lonen. Ondanks dat sommigen tot in januari 2023 moesten wachten op hun loonindexering, stegen de bruto lonen toch met bijna 6% in 2022. In de buurlanden was dat dus gemiddeld heel wat minder. Dat betekent dat de loonhandicap weer gestegen is en de concurrentiepositie van de Belgische ondernemingen is verslechterd. De projecties wijzen effectief ook op een groter geworden loonkloof in de periode 2022-2023. We verwachten dat de kloof verder groeit en in 2024 de recordniveaus van 2007-2008 bereikt.